In de studio hebben we nou wethouder Romy Kempenaar. Welkom in de studio, Romy. Ja, dank u. Ja, want een historisch moment kunnen we het wel nemen, hè? Want tijdens de raadsvergadering van de gemeente Dantjemerdeel, als laatste gemeente in Friesland, maar nou ook de winkels in Dantjemerdeel waren hier niet op zijn. Ja. Dat weer lang een discussiepunt, hè? Ja, heel lang. De orde verordening komt uit 1996. Ja. En er had een wijziging geweest volgens mij in 2011. We hebben het tweede Peske, tweede Pinksterdag en tweede Christdag hier mocht. Dus dit is nou de eerste wijziging sinds 2011. Ja, 2011. Ja, ik vind het wel belangrijk om je bij jou te gaan. Het had een hele emotionele discussie voor iedereen geweest. Want op het moment dat jou vanuit principes ergens inzet, dan wordt het een hele lastige discussie. Dus ik ben blij dat er midden wij voor is dat ze zijn van ik ben de coalitie, Maas dicht. Want Maas houden we rekening met de mensen die met Sjerken gaan. En dan denk ik in hele grote gemeenten en echt landelijk juist dat ze maar compleet in het hier vliegen. Dan denk ik, nou, ik vind dit een mooi compromis. We hebben je wel rekening met iedereen houden. De democratie is net de kracht van de sterkste. Het is echt rekening houden met de oren die het net die meerderheid had. En ik vind dat er mij een opening van 12 woorden goed rekening mee houden is. En het houdt een eerlijke concurrentiepositie van de ondernemers in onze gemeente. Het houdt de vrijheid van de ondernemers in onze gemeente. Het is een lang gekoesterde wens van verschillende partijen. Dus ik ben blij met het besluit dat vallen is, ja. Want de SGP, het CDA en de ChristenUnie, die winnen het zien, hè? Ja. Ja. Ja, en die hebben dan nou wel in fine kind? Nee. Nee. Dat snap ik ook. Een partij als de SGP en de ChristenUnie, die hadden er vanuit het begin heel hard naast inzetten. Maar ja, dat komt ook vanuit de grondbeginselen van werd bijvoorbeeld een SGP versteerd. Ja. En er is nog een amendement kwam, dat is een wijziging op een besluit om de tijden nog te beperken. Waarbij had er ook al waren van, nou, zou de SGP dan bijvoorbeeld net mij willen, want dan binnen winkels wel minder lange jippen. Kijk, dat hebben ze niet en dat snap ik ook. Ja. Het is gewoon iets vanuit hun grondbeginselen, iets wat ze verstaan en daar ben ze verstaan blijven. Ja. Maar ja, van de andere kant, de andere spectrum van de politiek, van de rier, dat is dat er wel een diep gekoesterde wens voor openstelling bij je. En waarom wie die wensker? Want als ik dan denk van ja, wat bereiken we ermee? Want ik denk van als nou bijvoorbeeld inderdaad ik heb wel van lietse ondernemers kan ik me echt wel voorstellen dat ze er net zo blij bij binnen. Want die maakt natuurlijk op snee wel extra personeel de jachten met de verwarming met en soms wel meer omzet draaien. Ja, het voornaamste is in principe gewoon de concurrentiepositie, de ongelijkheid die creëerd wordt. Ik bedoel, we zijn een plattelandsgemeente met krijg meer dan 90.000 inwoners. Om ons heen ben ze wel hippen. Ja. Dus het jouwt ongelijkheid. Op het moment dat er een besluit vallen, maar op snee sticht. Ik zou daar net eerst een tegenstander van wijzen, maar dan moet het Riek gewoon het besluit nemen. Dan is er geen verschil in ondernemers. Ja. Dan is er geen concurrentie voor of nadeel van de een of de andere. Maar dan is het gewoon Rijksbeleid. Maar op het moment dat het Rijk zei, wie waren het besluit net nemen, zou ze op volle meer onderwerpen. Dus we lezen het maar bij de gemeentedeel en let het hun daar maar uitvechten. Ja, dan kreeg een Poolse landdag van verschillende openingstijden, dagen, sluttingstijden. Dus eigenlijk is het sowieso, vind ik, landelijk pleister plakken, overal. Ja. Ik ben blij dat het bij ons open is. Ik ben blij dat het bij ons ondernemers nou dat voordeel echt aankennen, zodat ze dezelfde openingstijden hanteren kunnen dan de buurgemeenten. Maar op het moment dat er een besluit vallen moest, dan vind ik dat het een Rijksbesluit jadde te wijzen. Ja, snap ik. Aanvankelijk. Ja. En als ik dan zie naar de openingstijden, die ben van 12 uur middags en 10 uur jongens, dan denk ik eerst helemaal niks en over 12 tot 10. Want die normale gemeenten best volgens mij net tot 10 uur jepen. Het sterkste deel gaat volgens mij van jongens te zien. Je had alle verschillende tijden. Dus elke rier maakt er in actie een eigen afweging. Ja. En dus juist nou in de praktijk. Je kent het zingen horen. Maar dat ik nou de tijden zie die ik voorbij kom. Ja, dan in de praktijk gebeurt het net. Maar gewoon de meesten gewoon tot een oren size. Ja, naast wel grote winkels als de Albert Heijn in dan wat. Die gaat wel tot zingen horen. Had je het? Volgens mij echt net eerst dat zingen. Oh.
Oké. Van mijn zoon of 8. Ja. Ik weet het net precies. Nee, nou ja, maakt het niet. Ik wil eigenlijk ook niet ingaan op ingen ondernemer. Het is Nou, meer nee. dat zij van, er is bijna, nee, van mij er net in. Die uitgerekteerd het zingen onder volledig benut. Nee, oké. En dan nog een vraag. Geldt het nou wel echt voor de supermarkten? Of is het echt voor kleine winkels? Of, Het geldt voor alle winkels. Het geldt voor, ja, winkels. Ja. alle winkels mij nou op snijden hebben. Oké, ja, precies. Nou, hartstikke mooi. We hier is de correct al even Sjoerd van Tuin. Ja. En daar go zo mooi in Iepenjen, hè? Daar is echt een feestje. Ja, Tolwoorden has een feestje bij Tuin. En de olieballenkraam. Want ja, we weten alle, wel, de discussie is wel een beetje ontstaan. Uit de olieballengate. Ja, Oud is die. Ja. Dat de snees ek op Oud is die net iepen mocht. Wat een hele prottereuring ik in de regio had. Omdat sommige partijen hun best wel gijzelen vielen. Want je vond het een uitzonderlijke die. Het is toch Oud is die. Ja. En nou ja, er leiden wel al afspraken onder. Ek logisch dat de andere kant dan weer zei van ja, we houden hier een afspraak. Dus dat wordt dan echt een hele emotionele discussie weg. Ja. Daar eigenlijk kwam daar de onrust uit voort. Ja. En nou ja, de olieballenkraam stiert er dus mooi en is Ja, ik hier. die is En de ook eerste hiepen. zoveel klanten kreeg volgens mij een gratis oliebal, zal ik het lezen. Had dus echt gewoon, leuk, ludiek. Ja. En gezellige sfeer creëren, had ik het idee dat ze dat daar wel door. Ja. Ja, hartstikke mooi. Hey, en nog een onderwerp, want ik liet zeggen dat ze voordroeg een beste voor de komende gemeenteraadsverkiezingen in 2026 gehouden worden. Ja. Ja. Ja, je komt er net weer van mij hoor. Maar toen was 8 hier dan wethouder West. Ja. En nou, dan zei ik van, het is financieel hebben we alles op water. Want dat hebben we in die portefeuille, financiën. Ja. En dat is nou helemaal op water. Toch? Nou ja, ik kom er even vanuit dat ik nou bevrijken we als lesloker en net als wethouder. Want Ja, klopt. nee, ik had, toen ik wethouder was, toen hadden we de win knap zien houden financieel. Ja. Ik had altijd zijn dat komt weer goed. Nou ja, dat is goed kan. Ja. Dus juist nou echt gewoon dat we consistent beleid hebben. We hadden geen hege pieken, we hadden geen diepe dalen. We hadden iedere jaar hebben we geld door. We kennen de burger ja wat ze willen. We hebben net de kwarten op de sportverenigingen. Of op de belastingen heel extreem te verhegen of gekkigheden. De meesten uitwenders weten nou gewoon wat ze van ons hebben. Ja. We stenen stabiel. Ja. Maar er zijn meer punten. We hebben bijvoorbeeld ook zijn van wie zorgt dat Dantemariel weer een eigen gemeente wordt. Een eigen organisatie krijgt. Ja. Ja. Wie een verkiezingsbelofte. Hier stiert nou. De organisatie stiert bij draaien weer zelfstandig. Wie haar ook zijn de zondagsopenstelling komt. Die er nou. Ja. Ja. Dus daar gaan mensen correct vertrouwen in die krijgen. Dat hoop ik al. Ja. Ja, want dat was ook er net om te beginnen. Nee, Maar. precies. Nee, maar dat denk ik wel. En ja, nou, ons Safir, Romy. Nou, dank u wel. Heel En, fijn dat je weer is. En ja, ik heb die even, ooit volonteerd, want ik heb morgen een winkel in plaats van. Nee, dank u wel. precies. Fijn als het weer is, dan nog een fijn weekend. En heel veel plezier morgen bij Tuin. Nou, dank u wel. Ja.